Anikei Awagi, 17 januari 1922 Semoisi, 18 augustus 2008 Paramaribo. Meester Apinti-drummer en houtsnijwerkartiest. Anikei Awagi was afkomstig uit de Ga-Samaka, het eeuwenoude woongebied van de Saramakaners aan de bovenloop van de Suriname-rivier. Hij was een groot kenner van de Maron-culturen en werd daardoor dé vraagbaak voor wetenschappers uit de hele wereld. Medio jaren 60 was hij gids van de Amerikaanse antropologen Richard Price en Sally Price. Vanaf 1980 tot 2004 werkte Awagi op de afdeling cultuurstudies van het ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling samen met etnomusicoloog Terry Agerkop en cultureel antropoloog Trudy Guda. Als meester op de apinti, de sprekende drum, en benta, klein hardhouten vingerinstrument, vervulde Awagi met zijn groep Denku, wat staat voor kracht, de rol van cultureel ambassadeur op internationale festivals. Zijn houtsnijwerk was daarbij het favoriete nationale cadeau voor regeringsleiders. Samen met toptheatermakers Wilgo Baren en Henk Tjon vertegenwoordigde Awagi Suriname op bijna alle Carifestas, Caribische cultuurfestivals. Vanwege zijn vele verdiensten kreeg hij in 1993 de functie van hoofdkapitein in het traditioneel gezag van de Marons. Awagi kreeg in 1985 de eremedaille in goud, verbonden aan de ereorde van de Palm. In 2003 ontving hij de Gramangazong Matoja Award. Odo, Lespeki Bigisma. Heb eerbied voor je voorouders.